De ontwikkelingen van de dag. EGG gecertificeerd. Exclusief in Tapadek. Aangeboden door Readytex en Risa Agencies. And that one taki you ready, baka. You tuned into SCC and your sexy, cool and crazy network with this na a decalo. Afgestudeerd van Decalogische faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. Bachelor in decalogie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen eenvoudig, gezellig, gezegd. In je EG-programma. Tapadek. Wel dan is de ubetakatoric ba over die Tonawi. Ja meneer Tonawi, Hendrik Tonawi. Amang sabende hoofd voor BLO dape en me betegi ano buriki los to okro nu. Dat na bureau lager onderwijs. Want wat x aantal part-timers bekonden eigenlijk buiten dienst gesteld, non-actief, omdat meneer Hendrik Tonawi, betak no, usdo even rustig wordt tek nieuws, maar helemaal in strijd naar een minister voor een ministerie dat ben geven te kennen dat een zo doet aan. Maar meneer Hendrik doet wat hij wil. Gewoon wat hij wil doet die Hendrik. Ja toch? Lastige Hendrik. Oké. Dus nu is Hendrik thuis. Dan zijn die mensen weer aan het werk. Want dan eigenlijk daar ook op heavy tumsi. Dus maar onder de formatie, naast de formatie. Trouwens bij tumsi voor verzuim. Langdurig ziekte. Dus want toe openingen bij de sabem vul in. En is apparaatjes vullen geen gaatjes. Nee, maar moest de voor dan draai de apparaatjes. Dus dat is maar dank voor draai het onderwijssysteem. En dat is corona bij max doen aan wat tekort aan leerkrachten en ook niet wat overschot aan nietsdoende thuiszittende leerkrachten. Tapadek. Wel dan is dat taki tap akade dat in Nigeria. Dan wa her jugu ben kong, wanda dem busman dape, sabe long kon langa, ja dem GT by them come long from Nelson Creek there, take over with the people them have them bag already na the bus, so they now step out, so we now get nothing. Don't attack them is done dape, then next ne waka come meet them and them are go span tank for us, nanga sem span tank they go also, yere, sorry des ma tank meter yere, des anyan dat, maar dat de man klagen, barricadera passie, dat qua oplossing moest komen. Dan gaat het naar het ministerie van touw na touw, ja, TCT. Dat de man kon qua oplossing, dat den Guyana busman, ja, hier wa gewoon body, ja, yo, dem af sluis 3 uur met taki. Dus, je abif ab wat vergunning, you know. Zeg, je abif aanvraag wat vergunning, je vraagt aanvraag wat vergunning, je kiest die vergunning, then you can write long side, same side, the Suriname bus. You see, or else you kill them up on the road, them, je begrijpt zijn met taki talk. Dus, den GT-bus, o abif actie van vergunning voor ma traject toe. Want no de man tak na tour operate de mij operate tour. Maar aan de tour de mij operate na gewoon de mij pura stimofo na nga heer 3 pils brede na de Suriname bus ma anu. En dat no kan. Want hij nek hier de mij na film, maar de mij begin de na thriller. Tapadek. En den kelmek bus fucha straf man, maar no dorosé de straf mo kon naf kon do boomboesan. Want isap tak want toe terrein de insernang sa ai bobost. En on bobost at de hart in as kom van fotos refi. Ager leg na wan jungle idee. Leg na 3 episode voor Natural Geographics de man kan film dape. Alla soort wilde dieren. Tap de openstaande brakliggende, eigenlijk toch niet brakliggende panden. Rommel, biggie begroeiing, bong. Dus dat de man tak in plaats voor de VIP'ers is don dape in de amaka e wakta juruf tapa dek. Voor kan pompa volume en kon dekkie trouwens e deppe 300 if je den boy pola if je den boy poa tere man kadoro say no dat kan kadoro say niet voor de vrij nee want al op de manier dat ai no kon de vrij no yo kon junta yo kon dua san gastat want a VIP libi dape gewoon vet doin amaka e deppe 300 gewoon eigenlijk ai na dat na hier zijn no want wat toef tegen die net is breedte want dan man kan kadoro say bar give up chimate say wakapsa want dat pen say van vergesen bar of I make a shop of a dong. I can call it a nadeel. Dus dan, DC Apocalypto, ja in Noord, begin make bekend dat alle de openstaande panden, de openbaar bossen zijn behoren, maar toe eigenlijk staat de hart in akom voor een resort, amatak aan het dangen naar openbare slordigheid en een publiekelijke beestachtigheid, plus amang motof para, amatak para was een district met bos en het zag er toch niet zo bossig uit. Dus dan amatak nou ja, wat bif pak en zwaar. Dus de man voor
commissariat in Noord begin investigate a heer blok inventariseer schriftpot die soort perceel naar een waar huisnummer. Er staat deze nummer bij dat bos, maar dat grote bos naast dat kleine bos, naast dat erf met die zwembad, abif ruim op. Dus dat die gedetineerde die abrok of doe en de man kan kiezen om 10 centimenteel. Is dat toch voor de kan sparen om 10 zakcenten en kon teken om 10 smerie van asfalt. Tapadek. En dan a korpsleiding ben tak over a gedrag voor de schoto aan de man taki nono de agerlekster na die een glazen kast. En de man tak als je in een glazen huis woont, wie in een glazen huis woont moet. Ja, moet niet bukken, want anders zit men tot in je oké. Nou, de man heeft bedoeld dat als je in een glazen huis woont, moet je niet met stenen gooien. Je hoeft niet met stenen te gooien. Want nou, de mensen dwars door een heel glazen huis, dat na zijn korpschef Chilipsi en ik bekend, dat daarom ik de aantal meldingen van eigenlijk politie verkeerd optreden of onbehoorlijk of oncorrect gedrag in politieuniform kon nemen af. Amatak wan no alles maar op telefoon en bluetooth, wifi, camera, flats, plus de malaya aan Facebook. Dus if like fout bij geval toch straat, landmeters tegen de politie, moffum koffum, na door a telecommunicatie, door een nieuwe glazen kast in Saoedi, dat alles aan een kadoro boosnel. Dus dat a korpschef Chilipsi, mek bekend dat daarom ik eigenlijk hier gedrag voor de school toe kenki. Plus, de man shitaki, de man heeft plein aan de school toe serf moro. Want wist na in een privé sfeer, was school toe de zijn paaien huur op tijd, is op de school toe op openstaande rekeningen naar de airco-camera naar de soort. Plus de school toe ze bij wave op afbetaling en nego bij wist na een privé aangelegenheid. Korpschef Chilipsi, taki, de mo spreekt de man aan. Eva ma abe vrouw na oso annake wan klapstoel baksteen, heiskraan trapesium. Isabi toch nee, het kan niet. De man tak een politieambtenaar, man in uniform, vrouw in uniform, moet een voorbeeld voor de maatschappij zijn. Dat na sa a korpschef Chilipsi etaki. Ook toe, de man dat meneer korpschef, u bent altijd netjes keurig en u schijnt en u glinstert. Ik zie u heeft een badge. U heeft een badge. Waarom hebben die andere politieambtenaren geen badge? Geen badges? Meneer Chilipsi taki in 1994 de man bij start-up van een project. Voor zorgen dat bijna alle politieagenten herkenbaar met een badge. Maar nu de man importeert morelijk 3000 badges en de man 2300 politieambtenaren in het korps. Dus 700 reserve badges die de scouten ingeval kan die de last dingen van wasmachine jouwang. Nee, maar binnenkort alle politieagenten die duidelijk zichtbaar herkenbaar. Dan word ik even make one fout. De nak in hout. Decologisch bekeken. En dan asan kongers business ko slap even in Sernang. Want er zijn minder bedrijven in de afgelopen 2 jaar ingeschreven, geregistreerd bij KKF en de Masap KKF Soso de end of the year Kawina Festival hoor. Nee, KKF na een kamer van koophandel en fabrieken bij de mij registreer alle den bedrijf aan de 10 ondernemingen zij doedoe wat tien en tander fuka abiwam 10 Bradley. Sa wat ook fuka abiwam 10 sentimenteel. Oké, Arki, luister hoor, begreep en verstaan. Want asambe kongers takisha en Kennebi, next netai, want het aantal bedrijf komt minder. In 2013, dat de man bij 2780 bedrijven. In 2012, een jaar een versie, ja, dat de man bij 3068 bedrijven. Dus dat zijn een zak, maar lekker door. En dat eigenlijk vorig jaar de man registreert 2751, dus als den bedrijf komt minder. Los voor eigenlijk de nieuwe bedrijven. Zij horen morgen voor bezig naar een naschoolse opvang, catering en vuil ophaal. Dan de man tak tumsi voor bedrijvigheid. Dus tumsi voor sanai happen. En move tumsi in a country. Dus dat heeft kabazan eerste kiesanga kenny bieden. Next, net hij. Decologisch bekeken. En dan malengri man soms ik gado verdriet, soms dramai play malengri man met gado sari. Gado zet moest we met kwart churi te de man ze begint dat God help me. Want de mij take gado e play. Want if you geboren gezond, no zoek of malengri. Want a trama die in een rolstoel, no de voor de kick in een rolstoel. You defi goed en gezond, maar de go in een rolstoel. If you kan herinneren laas, if you ben sla kranti op en je voorpagina, wang
een valide man in een rolstoel ze eigenlijk beweken indruk dat ik gada portimas dit op straat. Nee. Het gaat in dit geval om een zekere Arno G. En is ja effect van glazen kast sa korpschefje met sa korpschefje lipsi etakitok. Want doordat asan koina media. Dus machina Eastern Overs en Sabiran amandat tak amandat na Playmount, zware jonge crimineel, bradiskopu, doet alsof hij niet kan lopen, maar hij rent dadelijk weg met je ketting. Dat is maar melden dat Arno Gedisi, not de invalide. Hij is uitvalide, want aan mijn grabis aan dat long moet gewoon te uit affoto. Dus als hem Arno Gedisi, na Watermolenstraat, want acties revi, sawa malengri man in een rolstoel, ego suka Watermolenstraat. Wel, let na Watermolenstraat dape, da a uitvalide man disi. Beroof was maar, en dan baka a beroving, da goes do gewoon baka in een rolstoel, lek na smam charengwe. A mij charen zelf dating in een foto zogenaamd op een rolstoel, en werk medelijden aan jou, je charen so teba. Kan de je wat 10 SRD, zomaar, want ade heel goed, hij op een napu long, op een rolstoel, ze bong nak you, even muzu. Dus dat man begin melden you, dat Arno G dat hij, na oud bekende van de politie, recidivist. Tapadek. En verkiezing het nader tramai pot gris giden poa nanga rem oli giden oksel. Maar dan Ronnie Bravo, meer bekend als Ronnie Brunswick. Romeo Bravo, a gangster in politiek. Mek bekend dat kande na Shakespeare de ma bif actie. Shakespeare, what is in the name? Want binnenkort de ma kenki aneng fu abob of fu AC kontro want trasan. Want de mam go luko eigenlijk ete FAC de intak wat amadak ala si pego. Yere biji bravo. Na abob de my bar ala say abob na mang. Dat de my bar ya man yere AC na mang kan de AC na vrouw. Mama tak ala fasi de ma bif roko tap aneng. Sodo doen aneng efo verander outasem. Maar tenanga no a combinatie op wat samenwerking ite nanga oom Paul soort oom Paul me bedoel ano Paul salam somo hardo na oom Paul van oud goud met Paul ja Paul abena fuseka tevens amaf koyeba en ano koyeba zei zinyana maar zei bar bullet no na eigenaar van radio station dat koyeba asem meneer Paul abena dati Romeo Bravo Ronnie Brunswick tak no man we say sa wanga seka useka dan tak de moutango in astri maar de mam tak ete maar zeker sowieso meneer Paul apwan presi let's see Ronnie Bravo in atori dus amatak umluku ete fawo set dentoranga seka. Maar in de tussentijd, dat de maf abob if radio am chief radio nanga de maf nieuw Suriname. Maar de man taki, we vrije, maar we zoenen niet echt. En we doen het broek, dus we zijn nog niet helemaal bezig. Maar de man nog sap ete soort richting nieuw Suriname, wango links, rechts of delet hazard gewoon tapapasi. Maar tanga 1 januari, bravo tak, dat we bossing, make je sama sap say sa. Dekke logisch bekeken. En dan politiek stop hier no step verder. Want a traditioneel gezag, dat betekent de man wan noa enkri bemoeienis voor a politiek in haar opvolging voor a gramang. Want usap taki is a gramang gosribi. De a opvolging ben de eigenlijk taki abem set ete. Maar no de dape de yisem ba boko pondangat spalwini. Dat meke sama sabi taki de no wan politiek kom moksi aini. Sabi toch? De no wan politiek kota kai kanga wan dek finga ina papa da pef kon drai luko f apodosiri boom. Dekke logisch bekeken. En dan onze politie. De politie is onze beste kameraad. Soms kan hij rechtlopen, maar soms is hij niet meer in staat. Dat gebeurt. Die was koutu die lekker tien. Zo lukugo in een dubbele bodem van gratie. Alcohol, full tank in een skin. Ama flash en ama verhinderd op deze dag. Was af neguru. De collega's voor amang. Voor trap en doe de roko. Want luku win shunas koutu. De familie view moest worden naar de regels voor aan staat. Win shunas koutu. You brada nom denk. Takabat. Want a jongere broer voor a politieagent in kwestie, a man ben die een schoondokter, want ongedestilleerd fonfong, pet klapstoel baksteen, heiskraan, nangap tien zo kap klein koini, dan is dat taki ano in een agustaat, wetang, jouw leven niet in een varkenstaat en de politie is onze beste kameraad. Daarom dient hij zich te gedragen naar de regels van de staat. Dus dat in een geval die zie, per eigenlijk als koutu ben verleen medewerking
in atori pedemam arresteer broerlief. Dan omdat as go to this etang in Gaza, want met ja door dis nep sa want traplis na pel gebeurt in Gaza, ja in een soort santo dorp. Dan ama verhinderde skotu fugwanga en brada. Da ano in wa agustat we tanto. Da yuna nga yu brada we tek me dape in Gaza. Want dan des ma verneem tak 31 december de 6 vorig jaar de mas danga de strip da patrobi asane cha probleem asane cha jugu jugu telek as schoondokter fu ap chimbrada disi kokisi wan kap fu ap chimbrada faskotu en mevrouw Sandra Klaveren dape a resource commandant in Santo Dorp abif sorde matak ni ano in wa agustat we tang. Dus de jongere broer van de politieman is in verzekering gesteld voor bedreiging, vernieling en het verwonden van zijn schoondochter. Hou op man. En na de onnuchtering, ja, dan wordt deze politieagent ook voorgeleid. Net lijkt van meneer korpschef Chilip Sibetaki, tak nee, als koto abivleer gedraging correct. We additie na eerste was ado check. Decologisch bekeken. En dan meneer voor consumentenbod Albert alleen uit. Nee, Albert alleen. Amatak as kreki aburia en bijna ano bij mijn brief sa jere naar radio die ayere meneer Welzijn. Ja, Ferdinand Welzijn voor Surinaams bedrijfsleven. Ko uit about tak noa enkri verlaging de consument na verwacht. Want ano zo logisch taki omdat dat taxi chauffeur e baya olipchiso moro bunkopu da mousaka prijs varet. Jere? Maar dan, verbaas meneer Albert alleen uit, meneer alleen, taki, afas van meneer Ferdinand Welzijn Charatori Kong, lijkt naar de normaalste zaak in de wereld. Maar tak, wat gebeurt er met Ferdi? Is hij wel? Is hij wel bij zijn hoofd? Want dan is er iets aan de hand met zijn welzijn. Nee, dat na correctelijk van meneer Welzijn tagging, maar meneer Albert alleen vindt dat juist nou. Na den dalende olieprijzen eigenlijk heeft de producenten, fabrikanten en de verkopers want de hebben zo lief ja toch zo lief lek van Prins Kolonie etaking de hebben lief komen de consument dat de man kan brokken op kiezen na prijs maar lek van meneer Ferdinand Welzijn die wel bij zijn hoofd is en wel zal blijven zijn het is niet logisch, het is de aard van het ondernemen maar juist nou dan meneer Albert alleen vindt dat de man moest go check de man naar Rocco die eigenlijk de prijscontroleurs en de man voor go lukken a concurrentiepositie naar inkomsten zij kon dat van waka if de man dat de goed hoop bezig. Decologisch bekeken. En in Nigeria, dat de man gehoor was 26-jarige man wegens tiny tuning. Ama be tune en tap de chin station. Ama be play in a mini aspirante competitie. Ama be wango play. Want amango play huisje na een buurmeisje voor 15 jaar. En die moeder voor een slachtoffer koyere taki. Zij was mama en hij was papa. En toen kwam mama van het werk en papa ook van het werk. Dus daar waren ze samen bezig te koken. Nee, dan matak huisje nee play ja. Dus dan huisje, dan moeder doet direct aangifte. En die moeder doet aangifte aan Inwa Augustat we tante. Want dan die moeder begint zoeken en dokter. Tak, waar is dat meisje? Karap ching. Go tak bijvoorbeeld Lila. Hebben jullie Lila gezien? Heeft iemand Lila gezien? Niemand kon Lila zien. Dan plotseling moeder tak kalugo luku na osenasi. Dus dat moeder luku da Ashina Easton at Dalaila. Ashina Easton as slipper voor dokter tak. Ze is hier. Is ze hier? Is ze hier? Moeder denkt, iwan klemme hoor dape. Wel, dan moeder bel police. Ja, toch, daar hier tiny tuning tapu. Wat let dape de kohora jonge man dat aan direct. En wat bleek, tak na moro langalek wayari. Aman te play in a tiny tuning competitie. Dus kan dan man a kampioen of semi-kampioen. Want men denkt, tak aman degradeer, aman promoveer. Maar toch a tiny tuning competitie. Decologisch bekijken. En in atori fu a burning korda pena Noord, want isabi taki alasan seip sawabif onderzoek en fini, dan skoutu kon kies a man die hala aardigheid dat uit. Hij go om een 35-jarige militair en die man is in verzekering gesteld ter zake moord en doodslag. Want is hij als een liefdesdrama baka.
hij was weer boos. Maar dat nu dus betekent dat ik ben niet boos op je. Vergiet hier, Tori. Sankan tranga zo. Maar disi, ben de adekoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Bachelor in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen eenvoudig, gezellig, gezegd. In New Age programma. Tapadek. Tapadek wordt u aangeboden door Readytex en Redusa Agency. Volg ons op Facebook. Search Tapadek.